Henry, je hebt nieuwe fotokaarten en je hebt een nieuw album. Wat was meer moeite? Ik moet eerlijk zeggen, de fotokaart was heel makkelijk, want er wordt een foto van mij gemaakt en ik sta er altijd in één keer goed op. Wat moeilijker was het album, maar daar zijn we natuurlijk heel lang mee bezig geweest. Het album maakt me niets meer uit, die is van de week uitgekomen. En ik moet eerlijk zeggen, ik reis nou een beetje door het land. En ja, het gaat bijzonder goed. Radiostations in Limburg en Brabant. En de mensen kennen me natuurlijk ook heel veel van TV Oranje, waar ik heel blij mee ben. Want ook in de playlist van TV Oranje word ik heel goed gedraaid. En daar ben ik heel blij mee dat het goed op is gepakt. Maar wat misschien nog wel leuker is dat ik ook een WK-plaat heb uitgebracht. Wij staan achter Oranje. En 3 jaar geleden met de EK was het met de Dikdakkers samen. En toen was het van de strijd met TV Oranje en Radio NL van wie er één zou worden. En het was een kiele strijd. Ik heb net de Dikdakkers hier ook gezien op het festival. En het wordt denk ik dit jaar weer een strijd. Maar we vinden het wel heel leuk samen om een mooie oranje plaat te maken. En het album is een album met 13 nummers. Met een boel nieuwe nummers die Frank van Etten voor mij gemaakt heeft. 2 nummers van Frank van Etten, de rest Henny Thijssen, maar natuurlijk ook wat nummers van André Hazes die we in een nieuw jasje hebben gestoken. Hij is deze week is die geplucht, zoals ze dat noemen in vaktermen. En hij slaat gewoon super aan. De single Het maakt me niets meer uit wordt goed gedraaid en ja, ik ben daar heel blij mee. Het is ook natuurlijk een mooie plaat. De Hazes-stijl is een beetje mijn eigen stijl. Ik ben natuurlijk jarenlang fan van André Hazes. Ik mag ook graag zijn nummers zingen. En het is, ja... Ik wil niet zeggen dat het André Hazes-stijl is. Het is mijn eigen stijl natuurlijk. Maar het zit wel een beetje in die hoek, zeg maar. Het is niet zo dat ik Compactje Lasso maar zing, dat soort nummers. Dat is niet iets wat bij mij past. Maar wel nummers die een beetje in de Hazeshoek zitten, zeg maar.